Daar staat hij dan. Echt heel mooi is hij geworden. Er is namelijk bezoek. Oh, heel leuk bezoek. Zonder ruzie. Gaan we nog toelichting geven? Ja, is goed. Oké. Okay. Goedemorgen. Super leuk dat je kijkt naar deze gloednieuwe vlog. Als je mijn vorige vlog hebt gezien, dan weten jullie als het goed is wat er vandaag gaat gebeuren. Namelijk iets heel erg groots, moois, belangrijks hier in huis. Vandaag wordt namelijk eindelijk de room divider bij ons geplaatst. Dat is dus de kast die de eettafel en de bank van elkaar afscheidt. En ja, we hebben hier echt best wel lang op moeten wachten. Ook omdat we best wel lang op zoek zijn geweest naar een goede, juiste partij. Nou ja, uiteindelijk gelukkig de juiste partij gevonden. Namelijk Lucas, Lucas Boer. Super fijn, echt. Nou ja, we zijn natuurlijk ook daar in de fabriek geweest. Gezien hoe de kast in elkaar gezet wordt. En vandaag komen ze hem dus eindelijk plaatsen. En jongens en meiden, ik heb er echt zo bizar veel zin in. Het is echt niet normaal. Jordi is aan het werk, die is helaas niet thuis. Maar die komt vanmiddag wel thuis en dan zal al een heel deel van de kast er staan. En dat is natuurlijk wel erg leuk voor hem. Super leuk in ieder geval dat jullie kijken naar deze gloednieuwe vlog. Kijk eens, de mannen zijn aangekomen. Hallo. Hoi. Ja, goedemorgen inderdaad nog. Jullie komen de kast plaatsen. Ik ben echt zo benieuwd. Hier staat het eerste deel al. Dat zijn de klepkastjes. En de elektriciteit wordt ook verlegd, toch? Ja, die gaan we in het rechterkastje maken. Ja. We gaan nu eerst... aan te boren, zeg maar, om, er is maar één gat en er maar één standpunt. Ja, we zijn een tijdje verder en je ziet nu al veel meer van de kast. Dat zijn de zijkanten die Jorn heeft gemaakt, hè, in de fabriek. Nee, hij heeft deze gemaakt. Oh, heeft die gemaakt? Ja, ja. Oh ja, die zijkanten hadden we erop gezet gewoon. Ja, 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 dat is waar. Oh ja, deze. Het is breed. Het is breed, inderdaad. Ja. Het is ook echt niet normaal. Daar komt de tv natuurlijk in, maar het is wel echt, als je hier gaat zitten... Wel echt heel mooi. Inmiddels zit de bovenste plank er ook op. En de spotjes doen het. Kijk hoe mooi. Hier zitten er dus drie. En aan de zijkanten zitten er ook twee. Dus daar eentje en daar eentje. Dus langs de tv. Hij wordt nu helemaal netjes tegen de muur aangezet. Helemaal strak. Jorn die komt zo ook thuis. En hij heeft natuurlijk nog helemaal niks gezien. Dus ik ben heel benieuwd wat hij ervan vindt. Hij heeft natuurlijk wel in de fabriek gezien. Maar nog helemaal niet hier in huis. Ik heb ook geen foto's naar hem doorgestuurd. Want hij is natuurlijk gewoon aan het werk. Dus ik ben heel benieuwd wat zijn eerste reactie gaat zijn. En natuurlijk ga ik die even vastleggen. Ik was niet op tijd, want Jor was al binnen en ik was boven. Ik was al binnen. Hij liep heel snel naar binnen. Ja, ik was zo benieuwd. Ik wilde het gelijk zien. Ja, dus wat vind je? Ja, top. Mooi, hè? Ja, echt heel mooi. Ja, ik vind het ook echt super mooi. Ja. Zo, ja, nou ja, zo zie je het vanaf hier, vanaf de keuken. Nee, maar dit maakt het huis wel echt helemaal af. Ja, hè? Het is wel heel netjes. Maar we hebben zo lang gewacht. Hoe lang wonen we nu? Drie maanden? Drie, vier maanden? Ongeveer? Vier maanden al, ja. Dus vier maanden met echt de televisie midden in de woonkamer. Ja. Dus het is wel beter dat hij nu eindelijk... Eindelijk mooi in de kast. Ja. En dan is het hopelijk niet meer zo dat als we visite krijgen dat het eerste is wat ze zeggen... Wat een kapot grote televisie hebben jullie. Inderdaad. Want nu is hij mooi weggewerkt in de kast. Maar we zijn wel echt mega blij ook met de tv van Sony natuurlijk. Echt heel chill. Ik ben heel benieuwd hoe die straks helemaal in de kast staat. Dus ja, echt benieuwd naar het eindresultaat. De klepkastjes zitten er ook in. En weet je wat ook top is? Hier heeft hij heeft diezelfde stopcontact gemaakt. Ja, dat stopcontact zat dus eigenlijk hoger. Ja, die zat eigenlijk... Oh ja, die zat in de muur. Ja, wel op dezelfde hoogte inderdaad. Ja, en die heeft hij nu eerst geplaatst. Dus dat is ook echt super top. Ja, die zit nu in de kast. Dus dat is echt ideaal. Mooi weggewerkt. Daar hebben we een verlengsnoertje. Ja. Voor het kastje van de tv, PlayStation en de Switch. Ja. Twee gaten geboord voor de televisie. En het laatste wat er nu dus moet gebeuren... De tv. Ja, dat is het leukste. Dat is het leukste. Kijk even, wat een ding. Dus de pootjes gaan eraf en dan komt hij op een beugel te hangen. Daar is Lucas nu mee bezig. Nou, jij bent ook van alle markten thuis, ja, hè? Ja, echt niet normaal. De tv hangt en de kast is nu helemaal klaar. Daar staat hij dan. Echt heel mooi is hij geworden. Na al die weken wachten, hè? Klopt. Zoeken is hij daar eindelijk. Echt zo mooi. Heel erg bedankt. Ja, geen probleem. Jij ook bedankt voor het topwerk. Nu kan je mensen ontvangen. Nou, inderdaad. Ja, heel leuk. Echt zo, dan zien ze die tv niet meer, maar gewoon een hele mooie kast. Ja, echt heel cool. Een hele goede dag, een nieuwe dag vandaag. En ik ben hier lekker thuis. Er is namelijk bezoek, heel leuk bezoek. En dat is Anne. Hoi. Hey. Hoi. En jullie zien al wat zij bij ons hier komt doen. Er staan hier namelijk allemaal hele mooie zijde bloemen. En jij komt een mooi boeket voor ons samenstellen. Ja, we gaan een lekker kleurlijk boeket samenstellen. Ja. Helemaal leuk voor de zomer. Heel leuk. Een hele mooie vaas ook.
Ja, ook heel leuk. In het goud. En we hebben hier ook een heel mooi tafelboek. Want ze heeft ook heel veel leuke mooie accessoires meegenomen. Hij komt er al heel mooi uit te zien in ieder geval. Heel veel kleurtjes. Ja, helemaal leuk. Nou, de katten die hebben het helemaal, helemaal leuk met de dozen. Hé jongens, zo interessant allemaal weer. En kijk, hier staan nog meer accessoires. Goud en zwart, want dat is natuurlijk wat we allemaal hier in huis hebben. En okergeel, want die kussentjes hebben we natuurlijk op de bank ook. Hier een leuk rond kussentje en nog meer vazen. Dus ik ben heel benieuwd wat het uiteindelijk allemaal gaat worden. En dan wordt ons huis nog veel mooier. Want we hebben natuurlijk eigenlijk ook voor de kast allemaal nieuwe spulletjes nodig. Met die is nu natuurlijk eigenlijk leeg en een beetje saai. Dus die gaan we helemaal leuk op. Vrolijk of nou ja, eigenlijk gaat Anne dat doen. Die gaat even haar kunsten laten zien. Dus ik ben heel benieuwd hoe het uiteindelijk gaat worden. Oh jongens, ik ben zo enthousiast. We hebben echt zulke mooie dingen. Anne heeft echt zulke mooie dingen gemaakt. Het is echt bizar. De kast hier is nu ingericht met twee hele mooie vazen. En nou, het is echt zo anders gelijk, hè? Ja, heel ander beeld. Echt een stuk gezelliger. Ik zal het even van jullie laten zien natuurlijk. Kijk, we hebben hier een okergele vaas. En dan met van die veren erin. En twee mooie pauwenveren, of oh nee, drie zijn het er. Een witte en twee groene. En we hebben natuurlijk die spotjes erop. Dus dat geeft echt super mooi licht. En dan hier ook natuurlijk symmetrisch aan de andere kant. En kijk, het past er heel mooi bij het gele krukje. En hier bij het vloerkleed, want er zit dus ook een witte pauwenveer in. Ja, ja, aan de details denken we. Ja, zeker. En dan staat hier een prachtige vaas ook, met allemaal mooie gekleurde bloemen. Brengt echt zoveel kleur in huis gelijk. Echt zo mooi, zo naast de bank. En dan zit zo het plaatje compleet. Alleen moeten we dus daar bovenaan nog even kijken voor wat leuke accessoires, hè? Ja. En kijk, hier is Anne. Hoi. Kijk hoe mooi deze is. De toetervaas. Ja, heel leuk. Echt heel tof. Ik ben zo enthousiast, ik kan het echt blijven zeggen. Maar kijk hoe mooi die kleuren ook allemaal. Nou, de kast zat helemaal vol met allemaal mooie spulletjes. Die had Anne ook allemaal meegenomen. We hebben daar nog twee fotolijstjes van ons gezet. Kijk even hoe leuk. Ik was helemaal bij het interieur. En hier dan natuurlijk de twee vazen die ik net liet zien. We hebben hier een heel mooi boek van Rolex. Echt heel cool. Die vindt John vooral ook heel tof. Ja. Hier zo een klein vaasje met mooie pauwenveren en van die pluimpjes. Daar hebben we nog twee kandelaartjes in het goud. Heel erg bedankt, Anna. Ja, geen dank. Echt heel blij ermee. Ja. Ja. Ja, je hebt echt prachtig werk geleverd. Ja, mooi zo. Dankjewel. Alsjeblieft. Dit is echt een mega random overgang. Maar ik zit op dit moment in het buitenland. Ik ben namelijk in Turkije. Ik ben hier naartoe gevlogen. Niet alleen. Ik ben hier namelijk met echt iemand. Nou jongens, dat is echt zo scheidhoer. Echt. Nou, ik zal het wel even laten zien met wie ik hier ben. Dan denk je alles gehad te hebben. Komt die scheidtoer. Oké, wie het niet begrijpt, ga even naar onze TikTok en Instagram. Ja, ik ben samen met Daphne in Turkije. Helemaal gezellig, met z'n tweetjes. Zonder ruzie. Gaan we nog toelichting geven? Ja, is goed. Oké. Dit is zo raar. Het is echt Nou ja, de toelichting. Weet je, soms heb je ups en soms heb je downs. En soms heb je een hele lange down. En ja, soms nee. Heb je, ja, nou ja, ja. Ja, die hadden wij gewoon eventjes. Ja. We hebben heel lang geen contact gehad. We hebben heel lang geen contact gehad. We waren allebei boos op elkaar. Ja. Verder gaan we daarin niet op detail. Ik bedoel, weet je, volgens mij gebeurt dat genoeg in de goede vriendschappen. Je kan me niet vertellen dat er mensen zijn, twee vrienden of vriendinnen, die letterlijk nooit ruzie hebben of nooit geen contact met elkaar hebben. Nou ja, wij zijn er voor onszelf achter gekomen. We hebben het allemaal uitgesproken, we hebben het uitgepraat. En we hebben zijn het er allemaal, dat wil ik nog wel even zeggen, we hebben het echt heel goed uitgesproken. Ja, echt goed. Ja. En we zijn heel eerlijk geweest, allebei. En toen zijn we er dus achter gekomen dat het gewoon voor ons beiden goed is geweest dat we een tijdje geen contact hebben gehad. Ja. Want nu zijn we er eigenlijk alleen maar beter uitgekomen en gaat het gewoon goed. En dachten we, Let's go. We gaan samen naar Turkije. Ook eigenlijk gelijk een hele goede vuurdoop, want het kon of heel gezellig worden of helemaal niet. Dus en wat vinden we ervan? Ik ga nu naar huis. Ja. En met later. En dan neem ik jullie verder mee hier in Turkije. We zijn er niet zo heel lang, maar een aantal daagjes. Maar we gaan nog wel wat leuke dingetjes doen, dus ik neem jullie gezellig mee. Wij staan nu bij de windmolens in İzmir. Kijk, hier zo zie je een windmolen. En daar nog een. Hier zie je hem vanaf de voorkant. Dit is de andere kant. En we zijn hier dus heel mooi met een heel mooi uitzicht. En wat hebben we net gedaan? Wijn gedronken. Lekker wijn gedronken. En vanochtend hebben we gewindsurfd.
Dat was ook super leuk. Ik heb alleen gewinster van Daphne kon helaas niet, omdat haar oor dicht zit. En ja, daardoor zou het heel gevaarlijk zijn als ze in het water zou gaan, als ze valt. Het komt er water in de oor en dan krijgt ze ontsteking en daar zaten we niet op te wachten. Dus Daphne heeft het even overgeslagen, maar ik heb het dus wel gedaan. Het ging best wel oké. Okay. Ging het goed? Jij hebt toen gekeken? Ja, het ging heel goed. Voor de eerste keer ging het op zich gewoon best wel prima. En nu gaan we straks lekker eventjes dineren hier. En we gaan lekker winkelen. We lopen nu hier naar beneden, dus ik denk dat we hier straks lekker gaan eten. Het is echt heerlijk weer. Maar ik heb geen idee hoe het restaurant heet, dus het is een grote verrassing. Daphne... Dus we gaan nu naar beneden en dan gaan we kijken waar we terechtkomen. Oh jongens, wat erg. Ik zei, ik ga laten zien waar we gaan eten, maar inmiddels is het al donker en hebben we gegeten. In ieder geval bij een heel leuk tentje hier in een soort van binnentuin. We hebben heerlijk gegeten. Ik had kufte met frietjes en Daphne die had zalm, want die is natuurlijk vegetarisch. Nee, dan ben je pescotariër. Ja. Kijk, we zitten hier dus in een binnentuin. Heel leuk, allemaal leuke tafeltjes. Mooie bloemetjes. En mijn date, hij date. Hoe schattig, er lopen hier dus ook echt heel veel zwerfhonden. Maar hij heeft hier dus een... Ja, heel zielig inderdaad. Maar wat wel echt heel goed is, is dat hij dus hier een geel pinnetje op zijn oor heeft. En waarom ze dat doen? Dat doen ze dus om de honden, nou ja, eigenlijk op de honden die gecastreerd zijn of gesteriliseerd. Dus de honden die geholpen zijn, zodat ze dus natuurlijk niet meer puppy's kunnen maken. Dus er ook niet meer zwerfhonden komen. Ik heb dat nog nooit ergens gezien dat ze dat echt in een land uit zichzelf doen. Nee. Dus dat vind ik wel echt heel bijzonder en heel mooi. Want ja, dat voorkomt natuurlijk dat er nog veel meer zwerfhonden op de wereld komen en in dit land en rondlopen. Dus ja, dat vind ik wel echt heel top. En ik vind dat ze dat overal moeten doen. Misschien doen ze dat overal, maar ik heb het in ieder geval nooit ergens eerder gezien. Dus ik vind het een hele goede uitkomst. Kijk, hier ligt er ook weer eentje. Oh, nog meer. Hier, kijk, een witte. Oh, en nog eentje. Een nieuwe dag in Turkije. We zijn bij een olijfolie experience. Dus we zijn hier olijfolie aan het proeven. Allerlei verschillende soorten. We zijn nu aan de tweede bezig, maar het schijnt dus echt een heel... Je kan er dus ervaren in zijn. Ja, en dit schijnt een wedstrijd te zijn. Nee. Dus wij zijn nog beginners. Ik ga het even laten zien. Oké, in ieder geval, ja, we moeten de olijfolie dus nu warm maken. Want dan komen de aroma's los. En bijvoorbeeld tussen de appeltjes. Dus als je normaal heel veel verschillende soorten parfum ruikt, in een parfumerie, dan moet je het neutraliseren met koffie. En hier neutraliseer je je smaak met appel of water. Groene appel. We gaan dadelijk proeven. Nou, of je voelt hem hier, hier of hier. En dat betekent of die fruitig is of niet. En als hij hier zit, is hij niet zo fruitig. Hier, en niet. Hier wel. We gaan nu dus ruiken. Ik ruik echt precies hetzelfde als die net. Ik voel hem nu wel meer hier. Wacht, ik moet je ogen even dicht. Maar ik voel hem ook daar. Ja, oprecht. Oh. Is it spicy? Yes. Yeah. Yeah, I can feel it here. Mmm. Ja. Wow, dat is dit, want we roken hem ook hier. We worden hier goed in. Een nieuwe dag weer hier in Turkije. We staan nu bij het historische Artemisus. Ja, zo heet het geloof ik, als ik het goed uitspreek. Het is heel historisch. Er staan hier nog allerlei beelden of ja, een soort van dingen van vroeger. Maar wat ik dus echt het meest mooi en bijzonder vind. Maar snap je waarom zij het ook bijzonder vindt? Deze plek stond voor de vruchtbaarheid. Je ziet dus daar op die pilaar. Zie je dus, ik ga even voor jullie inzoomen, heel langzaam, een ooievaarsnest zitten. En ze beschermen hier ook echt de ooievaars en ze halen de nesten uiteraard niet weg. Omdat, wat Daphne dus zei,
deze plek ook stond voor de vruchtbaarheid vroeger. Dit was vroeger dus echt een mega mooie Griekse tempel. Ja, kijk, die, die volgens mij omgevallen is. En doordat er geen water was op deze plek, moesten ze naar een andere plek. Dus hebben ze alle stenen meegenomen naar een andere plek. Maar deze plek stond dus voor de vruchtbaarheid van de koningin. Hier zo. Ja. In plaats van een olijfolie tasting hebben we nu een wine tasting. En dat is meer ons ding. En we hebben net gehoord dat Cherevé betekent proost. Ja. Dit is trouwens wijn met persik. Ja, heel lekker. Hiervoor was lekker. Very good, very nice. Very good, very nice. Wij zijn helemaal omgekleed en het is nu al avond. We gaan nu een andere wijntasting doen. We hadden net eentje met hele fruitige wijnen en we hebben ja, hele kleine wijntjes. En nu zitten we echt met z'n allen aan een hele grote lange tafel. En hier gaan we dus wijn testen. Hij is nu de eerste wijn aan het uitleggen. En ik denk zomaar dat het beter gaat zijn dan de olijfolie. Met een echt een prachtig uitzicht trouwens. Nee, niet jij. Ja, kijk even hier hoe prachtig dit is. Ja, het is een endemic grape type. Hier in de bergen. Super mooi. There are a lot of old volcanic mountain. Cappadocia. En de soil type is very special. Ja, sorry jongens, maar ik word hier dus echt helemaal vrolijk van. Dit is echt helemaal mijn ding, wijntasting. Dit is helemaal mijn ding. Helemaal mijn ding. Helemaal jouw ding. Ik ben weer lekker thuis en vannacht ga ik weer weg. Want dan ga ik namelijk naar Bulgarije. Samen met papa, mama, Gio en met Jade. Jordi moet helaas werken, dus ik kan niet mee. Dus we gaan lekker met z'n vijfjes op stap. Ik had natuurlijk liever met z'n zessen gegaan. Maar met z'n vijven is natuurlijk ook wel heel erg gezellig. Dit was echt een mega random vlog, maar ik hoop wel dat jullie het leuk vonden. Ik ga in ieder geval nu de vlog afsluiten. Vond je hem leuk en wil je meer van mij zien? Vergeet dan zeker niet om je te abonneren op mijn kanaal. Dat kan door op de rode knopje hier beneden te drukken. En dan wil ik jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. En dan zie ik jullie heel snel weer bij de volgende. Heel veel liefs en een dikke kus van mij. Doei doei!